jullie zullen het zo meteen zien. Maar eerst heb ik een vraag voor jullie. Herkent iemand zodat jullie allemaal met naam doen? Ja. Zeg maar, wat is dat? Zeg maar. Dat is een armband dat Ja. je kan hebben in een land. In een land, ja. Of een evenement. Ja, zeg maar. Zeg maar. Oh, maar ik kan Ja. dat zijn bandjes van bijvoorbeeld als je naar een feest gaat, daar Ja. Voilà, juist, dank je. Zeg maar. Het zijn bandjes zo, je krijgt ook soms bij Tomorrowland Ja. en bij Pukkelpop. Voilà, dat zijn festivalbandjes. Dus dat zijn van allemaal festivals waar ik dan naartoe geweest ben. En vandaag ga ik jullie iets meer vertellen over één soort festival, maar dan niet in België zit. Maar kennen jullie festivals van in België dat Tomorrowland gezet en Pukkelpop? Kennen jullie nog één groot festival? Tomorrow World. Dat is een Aalst, ja, dat is ook een festival. Voilà, dat zijn dus allemaal festivals. Gaan we kijken. Nu ga ik jullie zeggen over welk festival het gaat. Dus het noemt Sigget, dat is dus een andere taal. Het betekent eiland. Dus ik kan jou verwachten met een groot eiland. Voilà, dit is de kaart van Europa. In het geel, dat is België. Maar ik heb ook iets ingevuld in het rood. Zou er iemand van jullie weten welk land dat zou kunnen zijn? Je mag schokken, hè? Want het is niet zo gemakkelijk. Italië. Nee, Italië is niet. Italië is ook Zeg maar. Australië. Nee, dat is in Europa. Ja? Hongarije. Hongarije, juist. Dat is Hongarije. De hoofdstad van België is Brussel en in Hongarije is dat Budapest. Nu, voor een idee te geven hoe ver dat van elkaar ligt, we nog eens klikken. Voilà, dat is hoe ver dat van elkaar ligt. En nog eens klikken. 1400 kilometer. Wat? Ja, dat is veel. Ik moet even 1200. Ja, het is te zien waar je vertrekt, maar van Brussel naar Budapest, de twee hoofdsteden, is 1400. Nu, dat lijkt veel, maar eigenlijk sta je daar heel snel. Nog eens klikken. Voilà, met de auto duurt het wel 14 uur, dat is heel lang, maar met de vlieger sta je al na 2 uur. Dus dat valt eigenlijk heel goed mee om in het land te geraken. Ja, dus de volgende, alsjeblieft. Voilà, nu ga ik jullie iets meer vertellen over Sigget, maar eerst de kenmerken. Dit is de vlag van België. en van wat zal dit de vlag zijn? Hongarije. Hongarije, juist. Nu kan er iemand van jullie zeggen, wat zijn de typische kenmerken van België? Wat vind je hier dat ergens anders, dan ergens zo goed is ergens anders? Denk maar aan voedsel en aan drinken. Zeg maar. Frietjes. Frietjes, ja, juist. Zeg maar.